Miljoen en welkom in het Politbureau, de 6e aflevering alweer van het politieke programma hier van Omroep Friesland. En Joen is uw gast Gerben Huisman, de heegste Fries op de kandidatenlist van de ChristenUnie. Gerben Huisman is 39 jaar en griffier bij de provincie. Een soort van secretaris van de Steden en van de commissaris van de Koning. Als bestuursadviseur werken er voor deputeren als Piet Adema, Sjoerd Galema en Sietske Poepjes. Maar Huisman had politieke ambities. Voor zijn partij, de ChristenUnie, stiet er als heegste Fries op de kandidatenlist voor de Kamerverkiezings van Takomier. De ChristenUnie had nu nog 5 zitten in de Tweede Kamer en is in de peilingen vrij stabiel. Ja, Gerben Huisman, welkom in het Politbureau. Dank u wel. 11e op de kandidatenlist, de voorlopige kandidatenlist voor de ChristenUnie. Die zoen verwacht je maar een Frieske voorzitter van die partij, Piet Adema, dat je wel wat heger komen kon. Dat valt wel wat oud, lijkt het mij. Ja, het is hoe je er naar kijkt. Het is een mooie lijst met goede kandidaten. En ik zeg altijd, om een goed voetbalelftal te kunnen heb je 11 man nodig of vrouw nodig. En ik ben de 11e, dus laat maar gebeuren. Maar je hebt wat heger won? Altijd. Kijk, ik vind het mooi dat ik op de lijst sta. Ik heb natuurlijk qua politieke ervaring altijd aan de binnenkant van het werk gezeten. Nu meer aan de buitenkant. Dus ik vind het mooi dat ze me de ruimte gunnen, zeg maar, om dat te gaan doen. En had ik hoger gewild, prima. Maar vind ik deze plek mooi? Absoluut. Heger ziet er net in. Kijk, het zijn hele mooie kandidaten. Als je kijkt naar regionale spreiding. Als je kijkt naar bijvoorbeeld nummer 6, Tineke de Graaf uit Groningen. Dus Noord-Nederland is met mij en met Tineke gewoon goed vertegenwoordigd. Dus ik ben er heel blij mee met deze plek. Ja, maar de vraag wie heger ziet er net in. Op dit moment nee, anders had ik hoger gestaan. Ja. Nee, je hebt dus al een carrière als ambtenaar bij de politiek. Je hebt zien hoe het mat en soms hoe het net mat. Dit is jouw politieke coming out. Ja, waarom ken je het beter? Nou, ik weet niet of het een kwestie is van beter. Kijk, iedereen heeft zijn eigen stijl erin. En waar ik voor sta is eigenlijk wel het programma van de ChristenUnie. Dat staat voor rechtvaardigheid, voor zorgen dat iedereen even gelijke kansen krijgt. En als ik daaraan mee mag werken, vind ik dat heel erg mooi. En zie ik daar bijzonder naar uit. Ben je zo'n 2010 in Friesland? Ja. Ken je jou zien als een potentieel Friesk Kamerlid, maar eigen van Frieske zaken? Zonder meer, zonder meer. Kijk, ik vind dat Friesland en Noord-Nederland er soms gewoon bekaaid afkomt. Als je kijkt naar de ChristenUnie is dat eigenlijk altijd een regionale partij geweest met oog voor regionale belangen. En dat laten ze nu weer zien. Als je kijkt naar de partijpunten, de verankering van Fries in het grondwet, maar bijvoorbeeld ook de sluis bij Conwerd de Zand. Dan willen ze echt voor de Friese belangen gaan. Niet alleen voor de Friese belangen. En daar wil ik ook voor gaan. Maar ik wil daarmee niet de landelijke belangen uit het oog verliezen. Maar dat is altijd een beetje een spagaat, hè? Je bent Frieske Kamerlid, zo wil je zoen. Ik doe dat journalistiek. Tegelijk zit je daar voor het belang van het hele land. Wat heeft dan de voorkeur? Nou, kijk, voor mij is het niet een kwestie van voorkeur. Voor mij is het kijken van welke maatregelen worden genomen en hoe kun je ervoor zorgen dat Friesland daar zo goed mogelijk uitkomt. En dat geldt voor landelijke afspraken. Hè. De ChristenUnie wil bijvoorbeeld dat de verhuurdersheffing eraf gaat. Dus dan komt er 2 miljard vrij om in te steken in woningverbetering, duurzame woningen, nieuwe huurwoningen, verlagen van de huren. Ja, dat is een landelijke maatregel. Dat komt het hele land te goede. Exact, maar ook voor Friesland dus. Ja. Hè? Omdat in Friesland gewoon relatief veel huurwoningen zijn. Dus moet je zorgen dat het ook in Friesland goed terechtkomt. Ja, je ken ik zeggen, je nog een soort Frieske zaken in jouw programma. Dan loeken we natuurlijk de Friesen die daarop op stemmen. Maar als je een keer in Den Haag binnen en je komt in het regeer, dan ben al die punten natuurlijk voortvragen. Omdat je hem dan ter aanvulling binnen, of net? Nee, kijk, als je kijkt naar de vorige regeerperiode, hebben we ook een aantal punten die toen in het programma stonden gewoon gerealiseerd. En daar gaan we nu weer voor. Kijk, en als je in de regering komt, dan weet je dat je moet onderhandelen. En dat sommige punten je niet voor elkaar krijgt. Maar als je kijkt naar hoe dit partijprogramma en deze ronde eigenlijk zo goed Friesland in het oog heeft, ben ik daar niet bang voor dat dat uit het oog verdwijnt. Ja. Absoluut niet. Kwam het er zo aan, Jos is het al, dat is een van de punten, die sloezen, die verbreding daarvan voor de werkgelegenheid, wil je hem aanpakken. Kost het zo'n 150 miljoen euro. Van het Riek wordt er 30 miljoen vregen, want Friesland betaalt het naar de provincie bij. Vind je dat net als ChristenUnie-man toch te makkelijk dat het Riek er maar bij komt? Nou, ik vind het heel mooi dat de regio daar echt een bod op tafel ligt. En dat ze daar ook mee eigenlijk het gesprek serieus maken richting het Rijk. Ik kan me voorstellen dat die 30 miljoen best een bedrag is vanuit het Rijk. Maar ik kan me ook voorstellen dat het bedrag wel hoger wordt. Maar je kunt ze wijzen matten dat het Riek volle meer betaalt met het mat? Nou ja, dat zou een afweging kunnen zijn. Want hij is natuurlijk ook van belang voor het Rijk. Hè? En hij is niet alleen belang voor Friesland, maar voor het hele achterland. Dus dat gaat veel verder dan de provincie Friesland. Ik zou het niet raar vinden als het Rijk daar meer aan betaalt. Aan de andere kant is wel, wat natuurlijk heel mooi is dat de regio het voor elkaar krijgt om al zoveel miljoen op het kleed te leggen. En dat vind ik wel een hele knappe prestatie. Maar liet de provincie het Riek net te makkelijk er maar bij komen?
Nee, dat vind ik niet. Ik vind je moet uitgaan van je eigen kracht. En je moet heel goed kijken van hoe kun je ervoor zorgen dat je zelf de eerste stap kunt zetten. Nou, en daar heeft de provincie met alle partners een enorme stap in gezet. Ja. Even nog je plakje hè, op de lijst, noem maar Alphen. De kans dat je dan in de Tweede Kamer komt is net zo heel erg groot. Je staan in de peilingen op dit moment op 8 zetels. We staan er goed voor. Ja. Dat heeft nog nooit zo heeg geweest, maar dan net Alphen. Nee. Maar stel je nou eens voor dat je wel in de Kamer komt. Kun je dat combineren met je werk? Nee, kijk, het Kamerlidmaatschap is een fulltime job. Dus dat betekent dat ik stop als griffier. Wat ik overigens met ontzettend veel plezier doe. Maar ja, ik ambieer ook wel gewoon het Kamerlidmaatschap. Ja, maar ken je het feit dat men nou weet, het wie een coming out, politiek, is Gerben Huisma van de ChristenUnie. Ken je dan die 4 blauwen? Want je bent natuurlijk een heel soort van het politieke rijlen en zeilen van de provincie. Ja, kijk, ik heb het vooraf bekendgemaakt bij de statenleden. Positieve reacties over het algemeen op teruggekregen. En ik heb ook heel duidelijk gemaakt, als griffier werk ik voor alle fracties. En dan maakt het geen onderscheid aan welke fractie het is. En als het gaat om provinciale onderwerpen, zal ik daar even heel goed moeten nadenken, hoe acteer ik daarop? Ja. Maar dat vind ik ook wel logisch. Want het hoort ik net zo te wijzen, als je in de Tweede Kamer komt, stel je komt er correct net in, dan kom je misschien wel in een stiepenfractie in Den Haag. Help je toch mooi maar de partij. En tegelijkertijd ben je wel griffier in Friesland. Nee, klopt. Kijk, het is nu ook al zo dat ik lid ben van een thematische partijcommissie over de inrichting van het openbaar bestuur. Dus in die zin doe ik al zaken voor de ChristenUnie. Dat was ook al bekend bij de Staten. Heb ik in mijn sollicitatieprocedure ook duidelijk gemaakt. Maar komt er een moment dat begint te wringen? Je weet er zelf van, voordat het politieke besluit valt, weet je al wat kan het ongeveer uitgiet, wat de belangen binnen, wat de instellingen binnen. Hoe kun je dat voor jezelf volhouden? Ja, nou, ik verwacht niet dat dat gaat gebeuren. En ik heb eigenlijk ook naar de statenleden aangegeven, als jullie vinden dat het op een moment ontstaat, zeg dat dan ook heel erg duidelijk. Hè. Daar wil ik ook heel transparant in zijn. Maar er zit natuurlijk wel een verschil tussen dat wat in de provincie gebeurt en dat wat landelijk gebeurt. En dat raakt elkaar wel eens zelfs. Als het gaat over de Sluiskom-Wedderzand, als het gaat over de positie van het Fries. Maar ik denk dat het daar juist elkaar kan versterken. Ja, want Ja, toch maar. Ja, kijk, want voor het grootste deel wat eigenlijk de provincie wil, staat gewoon in dat partijprogramma van de ChristenUnie. Dus daar kan ik me heel mooi bij aansluiten. En dat zijn onderwerpen die ook in de Staten eigenlijk breed worden gedeeld. Ja. Als griffier ben je nog maar correct actief. Hè? Je hebt waarnemend griffierwest. Ja. Nou ben je het zelf. Het zou een hele snelle stap wezen als je naar Den Haag vertrekken. Ja, dat realiseer ik mij. Te snel? Nee, anders had ik het niet gedaan. Maar je kan ik wel eens een verkeerde beslissing nemen voor jezelf. Ja, dat is mij wel eens overkomen inderdaad. Ja. Nee, maar kijk, ik vind deze kans komt nu voorbij. Het wordt mij gegund. Ja, en dan ben ik heel dankbaar dat ik op deze plek mag staan. En dan wil ik er ook voor gaan. Ja. Fjouwerlien wie het Anja Hagen op plak 8. Ja. Die wordt uiteindelijk wethouder in Arnhem, omdat ze net in de Kamer komt. Zo'n variant, als je nou correct net in de Kamer komt, ben je dan ik in om ergens ChristenUnie wethouder te worden? Ja, dat vind ik altijd lastig, hè? Want het hangt er vanaf van welke plek is dat, in welke context is dat. Dus ik kan daar niet, ik ga daar geen nee op zeggen, maar ik ga daar ook niet volmondig ja op zeggen. Je staat er wel van in. Ik sta er zeker voor open. Want dit is een waai die je nou inzet, hè? De doren zie je hem en dan word je dat paard ik berinnen. Ja, wat mij betreft wel, ja. Ja, maar het ambtelijk apparaat verlitten en actief het politieke besturing. Als die kans zich voordoet. Dat is op een plek waar ik me thuis voel en een plek waar men mij graag wil hebben, dan is dat een afweging. Maar ik zeg niet bijvoorbeeld ja of nee, want dat vind ik een ingewikkeld. Nee, maar je kiest wel heel duidelijk voor een richting nou. Ja, dat klopt. Ja. Hoe is het om nou in de spotlight te zitten? Wilt je oors altijd in je vorige functies achter de schermen staan? Ja, kijk, het boeiende is altijd, als je achter de schermen staat, dan kun je altijd heel makkelijk even reageren van had daarop gelet of zat daarna. En dat kun je nu niet. Maar ik vind het mooi. Ik geniet daar wel van. Kijk, ik mag in mijn dagelijks werk als griffier sta je af en toe ook wel in de spotlight. Daarnaast spreek ik af en toe in kerken. Hè? Nou, daar sta je ook voor 300 man. Ja, dus dat vind ik mooi om te mogen doen. En daar zou ik wel meer gebruik van willen maken. Partijvoorzitter Pieter Adema heb ik zelf bellen. Hij zei ik roem vooral Huismans in politieke sensitiviteit. Dat het er. Herkennen jullie daarin? Ja, daar herken ik me wel in. Hè. Bij de provincie heb ik samen met een collega ook 3-4 jaar training politieke sensitiviteit gegeven. Om daar gewoon heel goed te snappen hoe werkt politiek en wie heeft welke rol en hoe zorg je ervoor dat provinciale staten maximaal in de positie komen die zij gewoon hebben. Nou, en dat vind ik mooi om te mogen doen, dus dat herken ik wel. Ja. Ja, zonder glad te vinden, hè? Nou, dat is de andere kant. Kijk, ik vind dat je heel bewust moet zijn van je rol en daar ook voor moet staan. Hè. Kijk, het partijprogramma wat de ChristenUnie heeft neergelegd, vind ik een mooi programma. Daar vind ik me ook thuis bij voelen. Dat vind ik ook echt recht doen aan de regio, ook recht doen aan Friesland. Dus dan voel ik me daar thuis bij. Als het straks ineens heel anders wordt of alle punten overboord gaan, heb je een hele andere situatie. En de ChristenUnie heeft steeds laten zien dat ze dat niet doen. Mm-hmm. Dus daar ben ik ook niet zo bang voor. We zullen even zien wat cartoonist Gerco van Beek van dit verhaal teken het.
dat doet hij knap, hè? Dat ken hij wel. Ja, Kerkel van Beek. absoluut. Ja. Gerben Huisman, je maakt het politbureau verlitten, maar we willen wel dat je voorlopig hier eerst in Friesland blijft. Dat ga ik zeker doen. Mooi. Ontsaf hier deze aflevering van het Politbureau. Tak een weekend ben we te verzels weer. Graag ontdaan.